Hi, welkom. Wil jij een keer een stoofpotje maken? De runderwangen, zoete aardappel, knolselderij, rode wijn en nog veel meer? Blijf dan kijken. Zoals je al eerder kon zien, maken we dus een stoofpot met runderwangen. Natuurlijk kun je ook riblappen gebruiken of een ander mooi stuk stoofvlees. En als je nou besluit om het een keertje met runderwangen te doen, net als ik. Deze zijde zie je nog wat beenvlies en hier zit een zeen, die gaan we eerst verwijderen. Hier zit gewoon wat vet. Kan er zo af. Dit is het beenvlies. De twee stukken die we gebruiken wegen ruim een kilo samen. Dan zie je wat een mooi vlees je overhoudt. En als we onze stukken zo hebben, gaan we ze kruiden. Doe eerst een klein beetje olie op. Gebruik een beetje zonnebloemolie. Gewoon even invrijven. En dan gebruiken we alleen peper en zout. Wat je aandrukken. Een beetje zout. En nog wat zwarte peper. En dat is eigenlijk alles. En zo heb je twee mooie, met zout en peper, gekruide runderwangen. Normaal als je een stoofpot maakt, snij je het vlees op blokjes, je braadt het aan en het gaat in de stoofpot of het gaat in de dus over. Maar wij gaan de runderwangen in zijn geheel bereiden en we gaan ze eerst wat rook meegeven. Dus ze mogen op de barbecue. Gebruik een beetje eikenhout en hoor het geluid. We doen het bij een temperatuur van zo'n 150 graden. In de tussentijd dat mijn vlees hier achter mij op de barbecue ligt, gaan wij wat zoete aardappels snijden. Verder gebruiken we wortel. Normaal zou ik een winterpeentje gebruiken, maar die kon ik nog niet vinden. Verder gebruiken we wat knolselderij. Verder gebruiken we nog wat tomaten. Dit zetten wij even aan de kant en dat is pas klaar voor zometeen. Verder hebben we nog, ik heb altijd gebruikt wat theezeefje. Daar doen we wat kruidnageltjes in. Gewoon een paar is goed. Ik heb sterrenijsje, doe er ook bij. En wat jeneverbessen. Stukje 6 wel oké. Met jeneverbessen al wel belangrijk, dat is ook even knuist. En dan is ons zeefje klaar. Die kunnen we straks gewoon in de stoofpot erbij doen. En dan kan ik het weer makkelijk terugvinden. Onze runderwangen hebben bijna anderhalf uur opgelegen. We gaan ze nu in de folie leggen, kunnen ze even rusten en dan kan onze Dutch oven erop. Ze zijn lekker gekleurd. Prima uit. En onze Dutch oven kan erop. We laten de Dutch oven even op temperatuur komen en dan kunnen we gaan starten met onze stoof. En als we de Dutch oven hebben opgewarmd, gaat er wat zonnebloemolie bij. Scheutje onderin.
vervolgens kunnen we onze uien erbij. En de knoflookjes. Je hoort dat het nog lekker warm begint te worden. Dus laten we even staan, doen de klep even dicht. Dan wachten we een paar minuutjes. En als mijn uienknoflook lekker begint te bakken, roer er wat bloem erin. Dit bakken we ook even mee. Dan gaat er een kan warme bouillon bij, rundbouillon. Dan mogen onze runde wangen er weer bij. Steenzeefje, gooi er ook bij, groente, tomaatje, aardappeltje. Alles gaat erbij, een beetje verdelen. Een paar blaadjes laurier, steek er ook tussen. En we blussen af met een rode wijn. Alles mooi onder komt te staan. Roeren het nog een beetje door. Dan gaat de deksel erop van de Dutch oven. En we sluiten de klep. Nu moeten we gewoon een paar uurtjes wachten. Onze stoof staat er nu zo'n 2 uurtje op, bij een dekseltemperatuur van zo'n 150 graden. We zullen eens even gaan roeren en kijken hoe het gaat. Ik moet zeggen, het ruikt wel goed hier. En kijk eens hoe het gaat, met onze runderwangen. Zien ze niet geweldig uit? Wat we wel doen, we draaien er nog een beetje zeezout bij. En een beetje zwarte peper. Ja, het ruikt echt geweldig. We zijn best wel nieuwsgierig. Beetje roeren. Dus deksel erop. En klepje weer dicht. En we gaan nog even door. Dus blijf kijken. Onze stoof staat nu bijna 5 uur aan. Dus we gaan eens kijken hoe het ermee gaat. Klepje open. Deksel eraf. Goed uit. Dus een mooi plateautje maken van onze groenten. Boven onze groenten. Echt een mooi stuk. Onze runderwang. Kijk, dat is toch een plaatje. En als mijn stoof zo'n 5 uurtjes in de Dutch oven op de barbecue gestaan, gaan we kijken hoe zacht deze runderwangen zijn. Kijk. Ja, dit is goed, hè? Dit is goed. Breek een stukje af. We gaan ploegen. Valt aan elkaar. Sorry. Of boter. Mm.
Dit is echt serieus lekker. Een beef stew met runderwongen. Geweldig. Bedankt voor het kijken. Als je het leuk vond, geef dan een duimpje. Abonneer je gratis op mijn kanaal. Dan hoef je niks te missen. Wil je nog een keertje rustig nalezen? Kijk dan op bensbq.com. Verder zou ik zeggen, tot mijn volgende video en tot BensBQ. En als je dit niet lekker genoeg vond, pak je gewoon een bolletje erbij. Je plukt het vlees uit elkaar. Doe het op broodje. En dan gaan we even dippen in die jus die op onze barbecue staat. Niet zo goed. Dit is zo hoog. Goddelijk.